Goedemorgen. Het wordt een romantische ochtend bij Omroep Zeeland. Welkom bij het eerste Zeeuwse Top 40 Valentijnsconcert. Well, I never went to school and I never read a book. Working hard for nothing was the only class I took. De studio van Omroep Zeeland is vandaag omgebouwd tot Valentijnsstudio. Dit is een speciale editie van de Zeeuwse Top 40. 12 liefdesliedjes komen hier voorbij en het publiek kiest uiteindelijk 1 winnaar. Into your eyes, I become a little boy, oh humble and shy. Zo lang, het is al zo lang alleen. Maar kom nog steeds in je blouse naar beneden. Anywhere you go, anywhere you go, I'm always with you. Wat heeft u een prachtige, zwoele Valentijnsstem. Dankjewel. Ja, daar ben ik zo mee geboren dus. Sloeg de vonk gelijk over? Ja, feitelijk wel, ja. Ja. I'm lost without you. Will you hold me in your arms? We will never be apart. Steeds als ik je zie, doe ik mijn best een grijns te onderdrukken. Maar ik weet toch dat dat me niet gaat lukken. Hij komt aan alle kanten door. Ik vind je lief van oor tot oor. Wil je verder lopen? Verder met me gaan. Niet alleen vandaag, maar gewoon altijd voortaan. Als je maar zo'n lied voor je zingt, dan ja, dat kan niet beter, hè? Zal ik hem weggeven? Ik hoorde net dat Elsa geen roos heeft gehad vandaag. Hè? Hoe lang dan? Al bijna 40 jaar. Ja, dus ja, dat is echt al heel lang. Een jeugdliefde geweest dan al? Inderdaad, ja. Ja, ik was 17 en hij 19. Oh ja, 3 keer dan. Oh. Nieuwe liefde? Nou, het is wel mijn maatje zo. Ja, dat is... Nou, dankjewel. Elsa heeft al iemand, maar... Rood van. Heb je toch nog een Valentijnsroos gehad vandaag? Nou ja, wie weet wat ik nog krijg, hè? Je kunt ook nog overstappen nu, hè? Nou, nee, toch maar niet. Nee, ik heb een hele leuke man thuis, dus nee, dat doe ik niet. And I know that this is just the start. But you, yeah, you own my heart. Ja, als ik zeg dat ik van jou And I feel the warmth you give to me. Is this the first time I see your eyes? Because it feels like I've seen them before. And now I sent you this secret sign. You're my Valentine. En dan droom ik van jou, Zeeuws meisje. Wat voor wereld schuilt er daar? Achter je rok, je zwarte kousen. Het liedje gaat erover dat die vrouwen daar in Amsterdam zo anders zijn. En dat ik daar zo verlang naar zo'n keurig Zeeuws meisje die om 5 uur klaar zit met de aardappeltjes en met gewoon het traditionele boerenvrouwtje. En op 1 de winnaar van het Valentijnsconcert, het Zeeuwse liefdeslied. En die wint dus ook een week airplay op Omroep Zeeland. Een week lang wordt dat nummer gedraaid op Omroep Zeeland Radio. Martijn Broekhaert en Michiel Meijers, Zeeuws meisje. Maar als je dit dan allemaal hoort vandaag, dan denk je, nou ja, nee, ja, bedoel, we zijn niet echt het allerbeste liedje of zo. Dus ja, toch wel onverwacht gewoon. We staan helemaal te gek. Ja, echt leuk. Ik zal zuinig op je zijn.